Welkom terug bij de wereld van Karsten. Vandaag heb ik de doos van de Lego City Set Skatepark. Nu ga ik de doos voor de eerste keer open doen. Dit zit in de doos. 2 boekjes. Stickers. Een plaat. En 2 zakjes. Als ik deze set heb gebouwd, dan maak ik een nieuw filmpje over deze set. Doei!